Omdat boerenbedrijven heel tijd groter worden en er minder mensen boer worden willen, zullen heel tijd meer plaatsen in de toekomst toestallig worden. In heel Nederland zou het om 15 miljoen kanten meter boerenbedrijfsruimte te gaan. En alleen nog in de gemeente Zuidwest-Friesland gaat het al om meer dan 300.000 kanten meter in de komende jaren. Er zullen boerderijen een andere functie moeten krijgen dan de huidige landbouwfunctie. En dan zul je de ruimte moeten bieden als overheid om dat mogelijk te maken. Dat betekent als gemeente rommer omgaan met bestemmingsplan? Ja, dat betekent mogelijkheden, ruimte bieden om andere bestemmingen toe te staan. Niet meer te strak vasthouden aan datgene wat er in het verleden gebeurde. Het zal anders moeten. Je zult ruimte, flexibiliteit moeten bieden. Deze plaats in Snitsbigeliks. Jeder wat je borken, maar tegenwoordig zit er een architectenbureau in. Dit soort nieuwe invullings binnen nevens de onderzoekers oplossings om de leegstand in te gaan. Nevens Matten Groothof, die actief is in de verkeer van agrarische bedrijven, valt het hier in Friesland nog ta. Er staat net een heel soort keip. Het gaat natuurlijk altijd wel wat terug, maar het was meer geweest. De melkprijs is goed. Zoals je weet, het quotum gaat er al. Boeren zijn ambitieus. En er wordt volop molken. Wordt voorbereid om in 2015 wat groeien te kennen. Friesland is een zuivelprovincie en meestal die wil hier op zich wel heen. In Friesland hebben we het geluk dat ik boeren van buiten Friesland, Holland, Brabanders, boeren uit het oosten van het land, die om een of andere reden verplaatsen moeten, die joggen naar boven en die kom ik vaak in Friesland. Dus andersom zie je het net. Een Friese boer zou net gauw naar Brabant of naar Holland gaan, maar ze komen wel naar Friesland daar. Dus die bedrijven die hier te Cape komen, daar heb ik heel vaak in van buiten Friesland opzetten. En daarom denk ik dat het wel een beetje meevalt.